Er is nog wel eens een orenhengst die op een keuring uitblinkt en dan zeggen ze, nou zie, dat wordt de tweede publiekslieveling. Nou. Maar nee, er is maar één Jasper. Dames en heren, het zal u niet ontgaan zijn. Deze week heeft men Jasper 366 moeten laten inslapen. Natuurlijk, 28 jaar is een respectabele leeftijd. Maar Jasper 366 was voor ons allemaal een icoon, een boegbeeld. De King of the Stallions, die 3 jaar geleden nog in deze ring afscheid nam van de hengstenkeuring. Dames en heren, we gaan afscheid nemen van Jasper. Ik hoor de muziek opkomen met Jasper beroemd om worden is. Jasper nog 1 keer een rondje hier, want het is zijn laatste keer. Oh, goed zo. Goed zo. Nou. Kom maar. Je kan wel eindeloos naar Jasper gaan, hè? Ja, dat vergeet nooit. Het is haast je ben. Haast je ben. Je bent er maar gedeeltelijk mee opgegroeid. Ja, hoe oud wie ik? Ja, van jongs af aan doe wie hij altijd al ja, in mijn leven, zeg maar. Hij is echt wel een heel groot deel daarvan West. Ja. Zo. Wij komen alweer via Jasper. Ja. Echt hier? Ja, echt hier. Ja, zeker weten. We gaan zien bij de heksenkeuring januari. En mijn man die wist zeker, maar wij gaan lichte telefoons hebben zien. En kippenvel. Ja, zo mooi. Maar die muziek is zo mooi hier. Ik kan net echt goed lezen, maar het is gewoon prachtig. En ik ga dus een tekening maken. Dus zij had wat skreun. Ja, en ik ga dit maken. En toen hebben we wat uitprint. En toen hebben we er een soort kunstwerkje omheen te maken. En waarom hem dit al maken? Ja, nou, we hadden hem één keer showen toen bij de hengstenkeuring. En we waren toen samen de indruk dat we zijn, nou, toen hadden we dat hij hier kwam naar de zijn. Maar nou, dan moeten we hier maar even naar daar. Hé jongen, hey, wie is daar weer? Hey? Nou, wat mooi net. Hey. Hallo. Ja, kereltje. Hey, Jurus. Hij is een liggevleuger dat het toen de fjouwer hier weer.
is een rap, net? Ah, nou, waar weerste. Hey, wat lekker, hè? Even je mooi centje. Wat lekker hier mooi. Ja, nou. Goed zo. Het is altijd nog een hinder die u saffelen bracht had. En dat, nou ja, ik zei dan altijd, hij had u de wereld zien laten. Want we waren heel wat naar het buitenland geweest. En mooi hem beleefd, wat we ons nooit beleefd hebben. Nou. Hey. Wie is er weer? Hey. Heb je nou ook wel wat spanning in het leven? Of? Nou, het begint wel een beetje te komen, maar haast dat er het hoofdstellen krijgt en de lange lijnen, dan wordt het echt spanning. Dan begint het hart wel eens wat harder te rattelen. De onloper hinaagt helemaal net. Maar zodra hij dan in de baan komt, ja, dan krijg ik altijd wel even, dan slaat mijn hart altijd wel even een keer door. Ja, hè? Ja, dan krijg ik toch echt wel piekenvel. Maar dat komt ook wel door de reactie van het publiek. Elke nieuw wordt dan al heel erg enthousiast. Ja, wij zijn zeker fan. Ja. Vooral was van helemaal de... ontroerd net. We konden wel om huilen net. Ja? Ja, vind ik bijzonder. Dit is zo'n bijzonder part. Als je zo meteen binnenkomt, ja, dan gebeurt er wat als je binnenkomt. De hele arena stiert al. Leuk, wat mooi, wat mooi, wat mooi. Fantastisch. Goed, hé? Hey, oh. Braaf, ja. Super goed, die jong.